Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Airborne Hawkers Farmhouse, it's a place in the sun. The only thing you can do is come out and have some fun. So if you come to our Airborne Hawkers place, be kind to us, honey, wear a smile on your face. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. En ik ben deze man, want het is een man, kijk, een hele cv van lezen. Van rondleider, dichter, kunstenaar, organisator, ex-recherche, ex-gevangenisdirecteur. En zo kijk ik nog wel even terug in. Ik ben blij dat hij er is, want het is een fantastische verteller. En hij bent in Friesland al een tijdje, want hij is van origine ook nog Assenaar, Henk Dillerop. Mooi dat je er bent, welkom. Ja, dankjewel Willem. En je vergeet bij die cv toch altijd de 3 belangrijkste dingen. Echtgenoot, vader en opa. Hè? Want dat zijn natuurlijk de eretitels die ik heb in mijn leven. Ben je meest grutskop, hè? Ja, tuurlijk. Ja. En vooral dat opa zijn, dat is ook wel heel bijzonder. Hoewel vader ik ook niet uit moet vlakken. Onze zoon Rinus organiseert nu weer, ik denk al voor de 20ste keer, het zomerfeest in de Vossenparkwijk. En dan zie ik hem daar een week lang hard aan het werken en organiseren. En dat er tenten komen en geluid en noem het allemaal maar op. Nou, dan ben ik wel grutsk, ja. Zeker weten. En onze dochter doet mooie dingen. Ze hebben beide mooie gezinnen. Kleinkinderen dus. En al 46 jaar getrouwd. Dus, wat wil je nog meer? En ben je dus eigenlijk oppas opa? Ja, op een vaste dag in de week, op dinsdag. Maar daaromheen lijkt het wel heel vaak dat het dinsdagmiddag is. Kortom, het komt wel eens extra voor. Maar volgens mij vindt Paken dat net heel erg. Ja, nee jongen, Paken is een held, hè? Dus dan, dat kan allemaal dan. Ja. Daarom sprutsen. Wie het een leuke tijd om heid te wijzen? Ja, dat was ook wel mooi. Hoewel met terugwerkende kracht. Want toen werkte ik natuurlijk bij de recherche, _inlichtingendienst. Was ik ook wel heel veel van huis. Dat is ook wel de herinnering van mijn vrouw en van mijzelf. 'S Avonds naar bed doen om 7 uur. Dan zat ik toch al wel vaak heel veel ergens weer op een politiebureau met bijzondere onderzoeken. Ik heb 9 jaar moordzaken gedaan, dus dat laat zich ook niet helemaal voorspellen. Maar het grappige is, als we het er met onze kinderen over hebben, die nu allebei rond de 40 zijn, die hebben het idee, goh, papa was er altijd. Want ik was er natuurlijk op momenten dat anderen er niet waren. 'S Middags gewoon bijvoorbeeld, of 's morgens vroeg naar school brengen, of bij hun verjaardagen. Dus de beleving van die kinderen is gelukkig, zeg ik, anders dan dat die van ons is. Dus ik heb er wel het idee, en mijn vrouw ook, van, ik was nooit thuis. Vooral 's avonds en 's nachts niet thuis. En de kinderen denken, oh, papa was er altijd wel. Dus het valt mee. De schade valt mee. Het is betrekkelijk. Ja, jongen, alles is betrekkelijk. Ja. Ik ken die onder oren van een heel soort zaken. Maar als ik Henk Deel erop zet, dan denk ik vooral ook in gedichten. Als ik bij bundels uitbracht, dan ben ik Havendichter West. Ja. De eerste neffens mij hier in Ljouwert. Ja. Dat was ook wel deels ontstaan uit mijn eigen koker om de promotie, de marketing, de naamsbekendheid rond de museumhaven, waar ik ook in het bestuur heb gezeten, weer even een beetje een boost te geven. Dus toen dacht ik, goh, een havendichter, dat is eigenlijk wel iets voor zo'n stad als Leeuwarden. En er zijn er niet zoveel in Nederland, hoor. Ik twijfel als Rotterdam een heeft. Ik weet alleen dat in België, in de zeehaven Zeebrugge, daar hadden ze een havendichter. Maar Leeuwarden heeft hem ook. Ik heb een geweldig opvolgster, Monique Buizing. Prachtige dingen gedaan. Want ik was het natuurlijk ook nog in coronatijd. Dus er is wat minder van gekomen dan wij ons daarbij hadden voorgesteld. Ja, het is uit een product die vallen heeft voor de dichtkunst. Ja. Ik neem aan dat ik een gedichten wil lezen. Best een lezer of vooral een schreeuwer? Nou, ik lees ook wel veel gedichten. Maar ik ben vooral een schrijver. Overigens, mijn nieuwe bundel komt in september uit. Mijn eigen nieuwe bundel. Over liefde, leven en ander ongemak gaat die heten. En
Maar het is ook weer niet zo dat ik een hele dag zit te schrijven. Er komen mij gevoelens of emoties of beelden in mijn hoofd. Ik schrijf ook heel veel vanuit beeld, bestaand beeld, vanuit schilderijen of vanuit foto's en zo allemaal. En dan komt het. En helemaal in het begin wilde ik ook maar 1 schrapping toepassen of 1 toevoeging. En dat was het dan. En tegenwoordig ga ik er iets meer aan knutselen. Dus is wat meer peinzend achter het iets bureau. meer van, dat zinnetje weg of dat zinnetje. En het vervelende van gedichten vind ik zelf ook wel... als je ze weer herleest, ook 5 jaar na dato... denk je, dat had beter gekund. Dus nog maar weer herschrijven. Ja, nou, het positieve daarvan is... dat is dus blijkbaar die ontwikkelst... Ja. in de taal vooral ik. Ja. Is het als boadje met de taal of is het... Ja, dat is het. Of is het boadje met de werkelijkheid? Ja. Ja, en misschien wel uiting geven aan mijn gevoelens en zo. En wat er in mijn hoofd allemaal speelt. Ja. Wanneer je dat ontstien? Nou, al heel lang geleden. Wie het een reactie op die werkersregisseur? Nee, dat denken of vragen heel veel mensen. Het lijkt wat van de Holland, hè? Ja, en ik weet het antwoord nooit helemaal natuurlijk. Kijk, gekscherend zeg ik wel eens. In mijn eigenlijke beroep ben ik dichter en kunstenaar. En in mijn hobby was ik regisseur en gevangenisdirecteur. Om het ook weer een beetje in perspectief te zetten. Maar ik schrijf al 40 jaar gedichten. Eerst heel in de intieme sfeer. En ik denk dat ik in 2000, ik weet het niet meer precies, 2005 wat meer naar buiten ben getreden met mijn poëzie. En inmiddels ligt mijn 4e of 5e bundel er eigenlijk. Ja, en dat ben ontzettend leuke gedichten. Kan ik je hem tussen vertellen, maar goed, bij deze. Want daarvoor wist dus wel ons crew, maar dan komt er ergens een koffer hier met al je aantekeningen en half afgemaakte gedichten. Ja, ook niet. Nee, eigenlijk niet. En daar heb ik achteraf. Ja, maar er zijn heel veel dingen in het leven achteraf. Maar je moet niet te veel terugkijken. Je moet vooral naar nu kijken en een beetje nog. Nee, maar soms kun je wel eens erg spijt van krijgen. Ja, nou ja, ik had achteraf wel meer aantekeningen willen maken van alle zaken waar ik bij betrokken ben geweest. Want dat zijn er op zich best heel erg veel. Ik heb net gezegd, ik heb ook 9 jaar moordzaken gedaan. Maar daaromheen natuurlijk talloze zaken en talloze ontmoetingen met mensen. En dat had wel wat meer materiaal nog op kunnen leveren. Maar ik heb niet te klagen, hoor. Dus, Wist er nog wel maar dwaan? Want je doet van die crime walks. Ja, ik doe de crime walk door de binnenstad van Leeuwarden. Langs de achterkant van de binnenstad van Leeuwarden heet het eigenlijk. En de ondertitel is: we bezoeken de plekken waar ik, Henk Dillerop, bij het lijk stond. Maar dat is echt ook wel een ondertitel. Want er gebeurt van alles. En dat is gewoon een hele leuke wandeling. Mensen vinden het leuk. Het duurt ongeveer 5 kwartier. En we komen op plekken waar de meeste mensen dan nog nooit zijn geweest. Of niet willen zeggen dat ze er zijn geweest. Want ik kom ook op de Werze en daar heb ik leuke verhalen. Ja, daar komt nooit in, hè? Nee, maar daar komt nooit in. Behalve als ik daar met een groepje sta. En af en toe word ik aangesproken of word ik weggestuurd. En daar willen ze niet dat ik daar ben. Dus dat is heel leuk te doen. En daarnaast natuurlijk nog wel mijn baaiersverhaal. En daar heb ik in het seizoen altijd heel druk mee. Ik heb nu ook alweer boekingen tot en met eind april volgend jaar heb ik boekingen. Dat doe ik 1,5 uur. En ik heb inmiddels een tweede voorstelling. Die gaat over mijn ontmoetingen met seriemoordenaars. En al die verenigingen en groepen en bedrijven waar ik al in het verleden ben geweest. Een fix aantal bellen nu weer van: goh, maar je hebt ook nog een ander verhaal over jouw ontmoetingen met seriemoordenaars. Dus dat doe ik tegenwoordig ook. Hoeveel hast er ontmoet? Seriemoordenaars? Ja. Nou, dat is natuurlijk een beetje... Er gaat een soort raar idee nevens mij heerst er bij een heel programmation. Dat is seriemoordenaars iets voor Amerikaan. En je hebt ook nog wel eens een raar Russisch verhaal. Ja. Maar dat hebben we hier net in Nederland. Nee. Dat is niet waar, hè? Nee. Nou ja, kijk, de meest flauwe definitie van seriemoordenaar is natuurlijk is een moordenaar die in een serie optreedt. Dat is ook een seriemoordenaar, maar dat is erg flauw. Maar kijk, je hebt bijvoorbeeld Willem van E. Die is veroordeeld in ieder geval voor 5. Nou, dat is toch wel een mooie serie. Ja. Hij is inmiddels overleden. Hij werd verdacht van nog meer zaken. En je hebt Hans van Zet, Hans van Zon. Ik kan zijn naam wel noemen. Hij leeft ook niet meer. Was natuurlijk ook een seriemoordenaar. En zo zijn er toch wel een fix aantal. En op jouw vraag hoeveel ik er heb ontmoet. Nou, dan zou ik echt moeten gaan turven. Ik weet het niet. Het is niet zo dat dat in de tientallen is. Dat niet, maar op zijn minst toch wel 10, 15 denk ik. En dan heb ik ze meestal ontmoet als gevangenisdirecteur. Ja, precies. En meer natuurlijk dan als regisseur. Ja. Maar dichten, schreeuwen, bezig wezen met taal. Dat is was best maar met wekker rust en jongens met een bergist.
Of ben het toch die moorden? Nee, dat valt wel... Kun je die verhaal wat loslitten, trouwens? Ja, nou, dat is ook wel een... Ik ben heel goed, dat ben ik echt heel goed, dat weet ik van mezelf, in het afstand kunnen nemen. Of is het zo lang net vol? En dan hou je het ook geen, 46 jaar vol. Nee, 41 jaar vol, 41 jaar vol. Dus ik kan heel goed afstand nemen. Wat ik wel eens merk de laatste 2-3 jaar, dat er af en toe dromen voorbij komen. En meer dan ik eigenlijk zou willen. Die heel gewelddadig zijn. En dat het geweld ook naar mij toe is gericht. Maar ik word altijd wakker vlak voordat ze mij doodschieten. Nou, dat is dan wel weer heel Ja, dat fijn. is wel een opluchting, maar ik maak er ook een grapje. Maar de dromen zijn niet leuk. Nee, die zijn echt haal je niet wel eens leuk. een nachtmerrie hoor. Ja. Ja, daar word ik niet blij van. Dus dat is iets wat nu optreedt. En terwijl had ik in de tijd dat het werkelijk gebeurde, had ik daar absoluut geen last van. Nee hoor, nee. Muziek. Ben ik een enorme muziekliefhebber. Wij iepen hem bij Apple Knockers Flophouse, QB and the Blizzards. Nou, de mij staat er zo'n een klassieker nemen. Ja man. Ik vind het tof nummer trouwens. De opname. En ja, du bent een Assenaar. Dus dat hele QB-wereldje, maak ik het te zien nemen? Weet een groepje, Ja, ik denk het wel. Kijk, ik was iets jonger natuurlijk. Ik was iets jonger dan de oude bezetting van QB natuurlijk. Ja. Kijk, Erwin Java, de latere solo-gitarist, dat is een leeftijdsgenoot. Daar heb ik ook nog samen mee gevoetbald. Kijk, mijn herinneringen aan QB zijn vooral dat Willy Middel, een van de eerste bassisten of de eerste bassist, verkering had met een achterbuurmeisje van mij. Dus Willy voetbalde ook op het plein waar wij aan woonden in Assen. En Jan Venhuizen, de manager van QB, woonde schuin tegenover ons. Dus Jan trapte ook nog wel eens een balletje mee. En mijn jeugdherinneringen zijn ook vooral dat op alle schuurtjes en muurtjes en zo allemaal, daar stond met groot krijt zo'n C plus B stond er al. Heel Assen, dat was volgens mij C en B was het. En later natuurlijk, toen ik wat ouder was, heb ik ook nog wel eens een biertje gedronken met Harry. In de Witte Bal bijvoorbeeld was een kroeg waar hij wel eens kwam met die mannen. Hij is niet bekend als een moeilijk man. Ja, maar zo goed ken ik hem natuurlijk niet, Willem. Daar moet ik eerlijk in wezen. Ik kan niet zeggen, het was een moeilijke man. Dat niet. Ik heb een boek over hem gelezen. Dat is opnieuw uitgegeven inmiddels. Nou ben ik de schrijver kwijt. Dat boek gaf voor mij een geweldig beeld over Harry Musquet. Maar ook dat hij heel belezen was bijvoorbeeld. En heel veel wist. En door Amerika had gereisd en zo allemaal. Toen ben ik wel... ik ken Harry maar oppervlakkig. Maar toen ben ik wel naar die man... dacht ik, jemig, die heeft ook wel wat in zijn mars gehad. Dat was niet alleen maar zo'n beetje de frontman van QB en de Blizzards. Wie wat meer. Nou, ik snap daar met waarom we draaien. We gaan terug naar Spanish Harlem van Aretha Franklin. Ja. Kijk, Assen, dan denk je misschien ook, althans ik denk ook aan mijn geweldig goede contacten met de Zuid-Molukse gemeenschap die daar was. Er kwamen heel veel Zuid-Molukkers uit Kamp Schattenberg, kregen een hele grote woonwijk in Assen. En ik had heel veel Molukse vrienden. En dat betekent natuurlijk ook soul, dat betekent Tamla Motown. En ook ik liep op van die grote blokhakken en wijde pijpen en zo allemaal. En ik was niet, je zult het nu niet meer geloven aan mijn afgetrainde lichaam, maar ik was niet van de dansvloer af te slaan. Het was een en al soul in Henk Dillerop. Dus vandaar ook Aretha Franklin. Wat een geweldige zangeres. En ja, dit nummer, dat is zo ritmisch. Daar gebeurt van alles natuurlijk allemaal in Spanish Harlem van Aretha Franklin. Ik vind het geweldig mooi. Aretha Franklin, Spanish Harlem. Die op het listje van mijn gast verjoerd, Henk Dillerop. Kunstner, dichter, maar ook excursieleider en natuurlijk oud-rechercheur en gevangenisdirecteur. Ik vind het mooi dat hij er is. Van origine vanuit Drenthe hier ooit naar Friesland kwam. Als politieman in Drachten begreep ik correct trouwens. En uiteindelijk
Heel grutsk op een mooi hoes in Snakkenborn. We hebben regelmatig op de social media hele mooie foto's van Sjoggen. Want er waar een mooi boord voorbij komt. Ja. Bist wel eens op het wetter zelf te vinden of net? Of is het toch wel meer een landrot? Kijk, nou, ik ben meer een landrot, denk ik. Maar toen we dat huis kochten, toen was het eerst wat onze zoon zei. Nu komt er ook een sloepje. Dus ik onmiddellijk met de bank bellen en het kon. Dus we hebben nu ook een sloepje. Af en toe varen we daarmee. En subborn voor de kleinkinderen natuurlijk. Zo gaat dat dan. Hè. En ik zwem, Willem. Hè. Ik zwem in open water. Niet dagelijks, maar af en toe toch even naar het haventje in Lekkem. 2 kilometer. En 2 jaar geleden zelfs naar Wiens toe. 4,5 kilometer door de Dokkumeree. Dus ik ben ook nog een open waterzwemmer. Komt naar je bundel van de Uit. De laatste, maar misschien maar even corrigeren dat ik het verkeerd heb. Wie over liefde en ander ongemak. Ik kom weg van een ier of 6 die is van over liefde en ander ongemak. Ja. Dat was een hele succesbundel. Daar heb ik er wel 500, 600 van verkocht. En dat zijn er heel veel in de wereld van de poëzie. De bundel die daarna kwam, toen dacht ik, dan moet ik ook een andere titel hebben. Maar die eerste bundel over liefde en ander ongemak, dat sloeg zo aan. Ja, dat hing je. Ja, dat blijft hangen. Toen heb ik ervan gemaakt over liefde en andere ongemakken. Dus de ongemakken namen toe. En mijn nieuwe bundel heb ik het woord leven aan toegevoegd. Maar de basis blijft steeds over liefde en ander ongemak. En mensen vragen zich dan af, is dat dan ongemak, Henk, liefde? Ik zeg, dat weet ik allemaal niet, hè. Dat weet ik niet. Nee, de liefde is best wel een grote struikelpartij. Dat moet je ontdekken. Maar dat moet je ontdekken. Toch? Ja, nee. Dus die titel die doet het op een of andere wonderbaarlijke manier heel goed. Want kist dan in die bundels, om het zo maar even te zeggen, dan is dat een soort conceptidee Westzijds van, nou, die liek ik nog thematisch op elkaar. Je kunt er natuurlijk heel veel in kwijt. Ik bedoel, er staan gedichten in die gaan over de liefde. Er staan gedichten in die gaan over dementie, waar mijn moeder aan overleden is. Er staan gedichten in over mijn vader, die veel te jong overleden is. Er staan gedichten in over moordzaken. Er staat zelfs een te heftig gedicht, vind ik af en toe wel eens, in over een zelfdoding van een 13-jarige jongen die ik heb meegemaakt. Van allerlei dingen. Dus... Maar ja, het is liefde en ander ongemak. Dus er valt heel veel onder natuurlijk. Hè? Er valt heel veel onder. Ja, want zat hij in de liefde op zichzelf wel goed ging in het nota. Ja, ik heb geen klagen. Nee, dat is onbetwistelijk wel zo ongemakkelijk West Ham, maar dat heeft de aardig hoe leeft. Ja, daar schrijf ik dan een gedichtje over. Hè? Nee. Ja. Ben het oorsje verhaal die stoe verwullust, of is het een eigen verhaal was toen mij maken? Het is wel mijn eigen verhaal wat ik meegemaakt heb. Ja. Ja, het is wel mijn eigen meidje. Hè? Ja, en wat er wel heel erg gebeurde, dat vond ik wel heel mooi. Bonnie Boonstra, zangeres en kunstenares uit de stad Groningen, die maakt hele bijzondere, vind ik in ieder geval, afbeeldingen van koppen, hoofden en zo allemaal. Met een hele mooie uitstraling. En vooral in de laatste bundel, die is ook geïllustreerd met werk van Bonnie. Dan kijk ik zeg maar wel een half uur alleen maar naar zo'n afbeelding. En dan komt er tekst. Die zijn meest niet heel erg vrolijk of zo. Maar ja, dat doet zo'n afbeelding voor mij. Maar vervolgens is die tekst, ook als ik weer terug, is het wel mijn emotie natuurlijk. Of kan ik het wel plaatsen, ik leg het niet uit aan een ander, maar kan ik het wel plaatsen op een gebeurtenis die ik zelf heb meegemaakt. Dus het is wel heel erg vanuit mijzelf wat ik schrijf. Mijn eigen emotie eigenlijk wel. Ja. Die gedichten, hoe verhouden zich dat? Het was lange verhaal, romans, er is natuurlijk van alles cruel. Hè? Ja, maar kijk, ik noem mijzelf wel verhalenverteller, want dat kan ik wel aardig. Dat bedoel ik, want in hele leven komen die verhalen bij waarom. Maar schrijven is een andere discipline. Dat is werkelijk waar heel anders. En ik heb wel eens een begin gemaakt en ik heb nu nog ik heb een aantal korte verhalen nu liggen. Maar schrijven is echt een andere discipline, Willem. Dat is... Nou ja, en binnen het schreeuwen is dichtzinnig. Ja, is ook weer wat anders. Ja, dat klopt zeker hoor. Ja. Maar ik heb ergens nog wel, kriebelt het iets van... al zou het maar in de vorm van korte verhalen zijn... toch wat belevenissen van mijzelf aan het papier toevertrouwen. En ik heb er nu een paar. En dan is het ook een beetje een concept bedenken natuurlijk. Hè, en ik heb wel eens nagedacht, dat is voor mij redelijk eenvoudig. Ik stel mij voor, en de werkelijkheid is daar heel dichtbij. Ik stap een cel in. Hè, we hebben een afdeling met 24 cellen. En dat zou 24 verhalen op kunnen leveren. Want daar zit iemand aan die andere kant van de deur. En die kan mij een verhaal vertellen. En dat kan ik schrijven en zo. En ik kan terugschrijven. Je kunt het in een briefvorm doen. Je kunt het... Maar ik ben daar voor mijzelf niet helemaal uit. En nogmaals, ik merk dat schrijven echt van een verhaal een andere discipline is dan erover vertellen. Want over vertellen zet mij aan
En dan gebeurt het. Kijk, in die voorstelling ook, over die biasverhalen. Iedere keer is anders. Ik was laatst in Drachten en er was een mevrouw die zei... ik kom al voor de 3e keer naar uw verhaal luisteren. Ik zei, dat wordt wel heel saai zeker. Nee, zei ze, want het is iedere keer anders. En dat is ook zo, want het is een en al interactie met het publiek. Dus ik zeg wel eens, roep maar een woord, wat het ook is. Net Willy Alfredo van vroeger, die maakt een kort gedicht. Roep maar een woord en ik maak er een verhaal bij. Ik vertel een verhaal bij over de gevangenis. En de werkelijkheid is ook zo. Is ook zo. Ja. Dus als jij water roept, dan vertel ik dat het niet meer water en brood is. En dan vertel ik iets hoe het eten en zo georganiseerd is in de gevangenis. En denken mensen, oh, gaat dat zo? Wisten we niet. Dus zo gaat het ongeveer. Had je die mij leest en uiteindelijk die redactie van die dot of net? Nee, ik heb laatst wel iemand, een van die korte verhalen, want dat is wel heel waardevol. Ik heb een van de korte verhalen door iemand laten lezen. Jullie kennen haar allemaal wel in dit wereld, maar ik noem haar naam niet, want ik heb niet gevraagd als ik dat mag doen. En die leest dat dan en dan komen er hele goede correcties terug, waar je gewoon zelf overheen kijkt. Hè? En ik heb in het verleden ik heb voorgelezen voor 2 schrijvers, redelijke bekende schrijvers in Nederland. Die stuurden mij dan, dat waren detective thrillers waren dat. Die stuurden mij teksten toe, steeds een hoofdstuk. En die corrigeerde ik dan. Maar ik niet taalkundig, als het feitelijk wel kon wat ze schreven. Dus als er een lijk verdronk of zo, wat gebeurt er dan met zo'n lijk en zo allemaal. Dus dat wel leuk. Maar jouw vraag, dat corrigeren vooraf is wel heel nuttig. Echt heel nuttig. Want het zijn hele waardevolle verbeteringen. Ja, want dat heb je al wat vaker hoe die gedichten en dat binnen toch die... het cliché, maar je kindjes. Ja. De best mee ontboetseren. Ja. Dus hij zegt soms dan schreeuw ik het op. Nou, misschien in je wordt nog oors. Maar er zit er een soort heiligheid van die zelf omheen. Ja. Ja, wanneer jouwt het voort, hè? Wanneer stuurt de wereld in? Kijk, er zijn heel veel mensen die vinden het heel leuk, maar er zijn ook mensen die vinden het eigenlijk helemaal niks. Want het is natuurlijk in de vrije vorm, dus het rijmt niet en zo allemaal. Wat ik zelf ook wel eens heb, want ik noem mij wel dichter, maar ik ben natuurlijk niet een hele grote dichter. Kies je voor de ik-vorm bijvoorbeeld, of laat je het iemand anders doen en zo allemaal. Nou, dat zijn wel eens vraagstukken waarvan ik denk, ik weet het niet zo goed. Nee. Maar wanneer geef je het helemaal weg? Ja. Voor mij, ik beleef er heel veel plezier in. Ik draag regelmatig voor. De kritieken zijn in zijn algemeenheid positief. Dus ik denk, ik vind het goed genoeg. Ik vind het goed genoeg. Ja, nou, ik ben in hersenspinsels. Ja. Dus er zit een soort kwetsbaarheid omheen. Ja, dat zeker. Ja, er zit ook wat kwetsbaarheid omheen. Zeker weten wel, ja. Want ik kan me toch voorstellen als regisseur bent, dus het is bij een leak, dat er echt een soort... Dus Troderen hinder wel leest om daar een moord om die hinder zelf te bouwen. Hè? Ja. En sommige zaken laat hij ook niet los, hoor. Die vertel ik ook altijd als voorbeeld. Simone Laat in Verwerd werd vermoord vlak voor Sinterklaas. Wij vonden in de overloopkast de verstopte cadeautjes voor de kinderen. En die moord is nooit opgelost. Dat is nou een moord waar ik heel vaak aan terugdenk. Ik denk, hoe is het mogelijk? Ik weet nog dat ik met Jan Riemersma, destijds officier van justitie, naar Verwerd reed. En dat Jan en ik tegen elkaar zeiden, klein dorpje, kleine gemeenschap. Die gaan we toch wel even pakken, hè? Ja, hier hebben we een goede kans. Ja. En het lukt niet. Heel frustrerend. Heel frustrerend. Ja. Tjoe. Ja, dat gebeurt dan. Ja. Maar goed, Maar het muurtje klopt wel, wat heb ik net al gezegd. Ik kan ook heel goed afstand nemen. Maar mijn poëzie mag er doorheen zetten. Ja. En vooral dat het door de liefde en die andere ongemakken Ja. En nou weet de lezer natuurlijk nooit hoe ver ik de deur heb opengezet. Hè? Nee, daar is gelijk in. We gaan weer naar muziek. We komen uit bij Mark Knopfler. Fantastische gitarist. Denk ik een symbool van de jaren 80. Baloney Again. Ja, ik vond het een moeilijke keuze. Hè, want ik heb het tussen haakjes dit is überhaupt een horrorvraag om aan een muziekliefhebber 5 plaatjes te vragen. Ja, dat sowieso is heel lastig. Maar er zit een soort sardonisch genoegen van mij uit. Dus maar deze cd, dat zijn eigenlijk allemaal Sailing to Philadelphia, heet die geloof ik. Ja, goed over. Klopt helemaal. Ja. En dat zijn eigenlijk achter elkaar zijn het echt allemaal geweldige nummers, vind ik. Maar ja, dit vind ik dan wel weer een bijzonder nummer. Het gaat geloof ik ook over een... groep dak- en thuislozen met donkere huidskleur die dan door Amerika zwerven. En geen geld hebben om ergens iets te eten. Dus dat doen ze dan maar in de auto. En geen geld hebben ergens te slapen, doen ze ook in de auto. Beetje ontheemd.
En zo'n nummer spreekt mij dan aan, omdat ik achter de schermen, en dat blijft ook zo, achter de schermen, dus die deur gaat niet open, ook zoveel als mogelijk doe voor mensen die het niet zo goed hebben in deze wereld. En dat doe ik, en dat doe ik op mijn manier. En dat denk ik dan ook aan bij zo'n nummer. Ik denk, ja, die mensen die verdienen af en toe wel eens wat extraatjes, zonder dat de rest het merkt. But it's been a heavy load, carrying his precious love down a long dirt road. We're a long way from home, but just let's pay the man and go baloney again. The Lord is my shepherd, he leadeth me in pastures green. Mark Knopfler, Baloney Again. Van het album Sailing to Philadelphia. En het stier op het muzieklijstje van mijn gastviewer. Henk Dillerop. Doet van alles, zeker ik cultureel jongen. Komt van origine uit Assen. Hoe best eigenlijk dat politiewerk in Roegelen? Want dat is nogal een keuze, hè? Ja, het is wel een keuze, maar het was wel, het komt natuurlijk toch ook wel een beetje. Hij wie al politie? Ja, die weer al bij de politie. En ik ben. Die liep trouwens niet zoveel in uniform, hoor. Die liep in Burger, want die had een diensthond. En die had het buitengebied en zo allemaal. Dus we hadden ook een politiehond achter in de tuin, in een groot hok en in een grote kennel en zo. En ik ging mee naar die oefeningen. Dat vond ik altijd wel fascinerend. Dus ik dacht, dat is eigenlijk wel een heel mooi vak. En daar zit ook een dieptepuntje in. En dat wil ik wel met je delen. Ik was helemaal goedgekeurd. Echt helemaal goedgekeurd. Ik sportte toen ook op hoog niveau volleybal. En ik heb gevoetbald en zo allemaal. En toen kreeg ik een medische keuring. En Willem, geloof het of niet, ik vind het nog echt triest dat het gebeurde. Ik werd afgekeurd in verband met mijn acne. Je kunt nu nog wel zien dat ik allemaal littekens in mijn hoofd heb en zo. Dat is tegenwoordig mijn handelsmerk en zo. Ja. En ik had hier acne. En ik zie die dokter nog lopen naar een grote kast. En die pakt daar een dik boek uit. En die, hevig acne. Nou ja, je wordt afgekeurd, want je bent niet representatief. Dat is het. Ja, het is echt waar, hè? Echt waar gebeurt dit verhaal. Dat heeft wel wat met mij gedaan, hoor. Pijnlijk. Ja, heel erg pijnlijk is dat. Ik vind het net storm, maar ik het zelf ook een beetje. Maar je hebt het leven. Dat zeg ik, het is tegenwoordig mijn handelsmerk geworden. Ja. Maar op dat moment heel pijnlijk. Op dat moment heel erg pijnlijk. En daarvoor was er ook al eens een keer heel iets vervelends gebeurd met diezelfde acne. Bij een professor in het ziekenhuis in Groningen stond ik in mijn onderbroekje als 15-jarige jongen. En die zei, wacht even. En toen kwam hij terug met 24 studentes. En die moesten zo om mij heen lopen om te kijken hoe erg acne kon zijn. Nou, dat is niet goed voor je zelfvertrouwen, hoor. Absoluut. Net op die leeftijd nooit. Absoluut niet. Maar zeker net op die Maar goed, een half jaar later, via een omweg, ben ik opnieuw een keer gekeurd. En toen werd ik goedgekeurd en was inmiddels aangenomen bij een korps. Maar dus ben geen reden om de spreekwoordelijke middelvinger op te steken? Nee, helemaal niet. Sterker nog, toen ik werd aangenomen, toen ben ik het eerste half jaar iedere dag voor de spiegel gaan staan en sprak mijzelf toe: Henkie, jij wordt de beste politieman van Nederland. En dat is ook gebeurd. Wat mooi is dat. Waarom moest dat zo graag worden? Ja, ik vind het toch. Ja, alles heeft een verhaal bij mij. Ik zat bij de sollicitatiecommissie. En die vroegen mij, waarom wil je nou bij de politie, jongeman? En bijna standaard antwoord was, het is spannend, het is avontuurlijk en zo allemaal. Je maakt van alles mee. En mijn antwoord was, dit is legendarisch bij een A. Mijn antwoord was het laatste lid van destijds artikel 2 van de politiewet. En daar stond, hulp te verlenen aan hen die dat behoeven. Dat was mijn drijfveer om bij de politie te gaan. Vanuit de hulpverlening, vanuit de zorg. Ik ben later ook... Ik heb gesolliciteerd op een directeurschap bij het gevangeniswezen. Dat directeurschap had ook als titel directeur gedetineerde zorg. Daar ben ik gewoon wel erg van. Maar even onder u dan. Er is nooit rond de puberteit of begin 20 een soort rush kick van het is echt wel heel erg leuk, spannend. Nee. Ik ben ook niet... Kijk, in mijn biasverhalen ook. Want als ik erover nadenk, komen dingen toch terug in je leven. Hè? Ook in mijn biasverhaal, ik zou met gemak hele spannende, sensationele, gewelddadige verhalen kunnen vertellen. Wat ik ook in die 16 jaar in de gevangenis heb meegemaakt. Aan vechtpartijen, aan bedreigingen en noem het allemaal maar op, joh. Maar daar gaat mijn verhaal niet over. Mijn verhalen gaan over kwetsbaarheid en afhankelijkheid. Dus zonder medelijden te hebben met die boeven.
Maar ik ben een redelijke zachtaardige man, durf ik inmiddels wel van. Nou ja, en blijkbaar dat bleun, terwijl ze natuurlijk wel... Nou ja, niet bij, maar in het afvoerputje van Ja, de maatschappij... ja, Stienenhars met de handen in de boezem bij het Saffolster Leak. Ja. Of En in de drama. en vooral in het gevangeniswezen ook, hoor. En in het gevangeniswezen sluiten we meestal op. Dat is Ja. natuurlijk... Ja. Nou ja, goed voor de maatschappij, maar in menselijk opzicht. Nee, natuurlijk niet. Opsluit triest. is het Nee. nou ja, volle nader kind net worden. Nee. En daar best een baas hoor. Ja, dat is heel bijzonder. Iedere keer als ik in die parkeerplaats afreed, dan stond ik even stil. Keek ik even over mijn schouder en denk, ja, daar zitten er weer 254. En die zitten er niet voor niks. Nogmaals, want ik weet ook vanaf de andere kant hoeveel leed ze hebben aangericht. Maar je moet die menselijke maat altijd wel weten te vinden. Wie er ook tegenover je staat, vind ik. Had hij zelf wel eens, net letterlijk hè, maar een soort beul field? Nee. Ik ben degene die hem opsluit. Even los van de reden. Nee, Nee, hè? Dat net. Nee, nooit, nee, al helemaal niet het woord beul. Maar je moet wel je moet je af en toe even voor je zelfreflectie is het ook belangrijk om even te denken: oh ja, maar jij bent wel degene die het doet. Kijk, in mijn verhalen vertel ik ook dat ik eens een keer een vader van wie een dochter was overleden geen toestemming heb gegeven om daarheen te gaan. Ook niet toen ze nog in het ziekenhuis lag. Dat is wel heel erg heftig. Daar denk ik nog wel eens aan. Dan denk ik, ja, potverdrie, je beslist nog wel eens ergens over. En had je dan spijt van zijn beslissing? Nee, daar hoef ik ook niet over na te denken. Nee, Is het gewoon nee. Ja. Inherent aan het vak wat je doet. En je doet het naar eer en geweten en beste van. En je maakt afwegingen. Ik bedoel, ik wist waar die man voor vast zat. Ik wist hoe lang die vast zat. Ik wist ook hoe groot het risico zou zijn dat hij zich kon onttrekken aan het toezicht. Dus dan kies je eigenlijk, ja, klinkt heel juridisch, maar voor ons algemeen belang. En niet voor zijn persoonlijk belang. Dus dat is ook je professionaliteit. Die gevangenis, hè? Had het nut? Nee, ik heb weinig meegemaakt die er beter uitkomen. Maar ik heb nog geen betere oplossing. Ik ben wel blij met een aantal ontwikkelingen. Dat je vooral bij lichte vergrijpen en de first offenders... dat je die knapen van 18, 19 jaar... dat je die niet onmiddellijk in de gevangenis zet. Geef die maar gewoon een vervangende straf. Nuttig werk gaan doen, maatschappelijk betrokken werk gaan doen. Of als dat ook kan en goed is, een geldboete of zo. Maar niet onmiddellijk in die baas, want dan leren ze van alles soms. Dat is gewoon zo. Klinkt een cliché, maar het is wel zo. Ja, want Nieuwe contacten. Ja, want nevens de cijfers neemt de criminaliteit heel goed af. Ja. Of het vindt meer plak op internet, hè, dat het meer digitaal is. Ja. Het aantal gedetineerden neemt in ieder geval af. Ja. Dus dat is ook bijzonder, maar het is wel zo. Ben je daarmee veiliger? Nee, dat geloof ik niet. Nee. Alhoewel dit wel een behoorlijk veilig loon is. Ja hè? hoor, ja. En vooral snakkenburen en zo allemaal. Lekker rustig. Wanneer is de laatste inbraak geweest, wist dat? Ja, 14 jaar geleden geloof ik. En de laatste moord? Nee, Dit is wel een mooie smeuïge moordverhaal. Ja, ik geloof dat er een moord is geweest op een of ander woonarkje of zo die daar heeft gelegen. Maar ik moet mij daar nog op verdiepen. Maar het wordt een korte wandeling dan. Hè? Alleen maar, Ja, maar dat dacht ik nog in orde naar dit peteren. Nou, je leest je even weer in en je denkt eens even, nee, als ik maar een honderd ben, denk ik, ik tref Henk straks. Maar ik denk, word ik steeds rustiger qua moorden. Hè? Want er wordt heel tijd minder moord. ja. Nou, een groot deel is helaas relationeel vaak. Ja. Dan had je nog... ik neem maar even de Colombiaanse jongens, de drugs die elkaar zit. Dus de smeuïge moord, waar je letterlijk een mooi verhaal over vertellen kunnen. Ja, die ga je net zo volle meer, hè? Nee, dat is wel grappig. Kijk, dan moet ik even snel terugrekenen. In 81 denk ik, zat ik in zo'n team voor al die moordzaken. En toen hadden we er echt heel veel in een jaar. En kijk maar naar die cijfers, ook in Friesland. Het is minimaal wat er nu gebeurt. Minimaal wat er nu gebeurt. En een smeuïge verhaal is dan helemaal via te zien. Nou ja, dat is ook zo. Ja, dat is ook zo hoor. En ik heb gelukkig, ik put wel uit mijn eigen vlees. Maar dat zijn nog smeuïge verhalen genoeg. En zo niet, dan vul ik ze aan met de gesprekken die ik heb gehad met moordenaars die al vast zaten. Maar die zijn ook heel smeuïg en die zijn ook heel bijzonder. Mist het wel eens? Ik mis het contact met gedetineerden wel eens. Zei ik laatst nog tegen mijn vrouw. Kijk, ik was op een gegeven moment was ik directielid van 4 gevangenissen in Noord-Holland. Dus dan had je het over meer dan 700 gedetineerden. Allerlei doelgroepen, ook vrouwen. Hè. Ik had ook 100 vrouwen, heel bijzonder. Maar ook huis van bewaring, kort gestraft in de oude stadsgevangenis Schutterswijk.
Ik had een open inrichting, half open inrichting en een inrichting voor langgestraften. Dus in totaal 700 gedetineerden en 500 personeel. Vooral die 500 personeelsleden heb je drukker meegenomen met die 700 boeven. Dat is gewoon zo. Dus die boeven, daar mis ik het contact nog wel eens mee. Waarom? Hast daar een oorcontact mee dan? Ja, joh, kijk, misschien ben ik ook, ik kan het niet helemaal zeker zijn, maar ik denk dat ik wel een beetje een atypische gevangenisdirecteur ben. En tegen mijn secretaresse zei ik ook altijd, nou, 2 uren ongeveer in de agenda wegblokken, want dan wil ik de baas in. Dus dan ging ik mee luchten. Ik was op het onderwijs. Ik was gewoon op de afdeling insluiten of uitsluiten. Ik ging naar de bibliotheek. Ik was op de arbeidszaal. Nou ja, ik was gewoon in die baas, op die werkvloer. En als je daar loopt, dan moet je ook op voorbereid zijn. Dan is het, hey, directeur, maak een vraagstelling. Ik zeg, jongen, vraagstellen mag altijd. Of een verhaal vertellen ook. Want daar ga ik later iets mee doen. Nee, een vraagstellen mag altijd. Maar ik denk niet dat je een antwoord van mij krijgt. Want dat moet je natuurlijk niet doen. Dat moet je gewoon bij de medewerkers blijven. Anders word je uitgespeeld. Dat wist ik wel na 26 jaar politie. Dus, maar dan is het wel fascinerend om daar gewoon contact mee te hebben natuurlijk. En gewoon een kopje koffie te drinken. Altijd koffie drinken. Gezet door het personeel. Niet door gedetineerden. Dat weet je maar weer nooit. Dus zo doe je dat spel een beetje. Maar ik vind het een fascinerende omgeving. Ja. Maar dat is in een andere stad ook zo. Mijn vrouw, als we in een andere stad zijn... We doen veel kringlopen, maar als we in een andere stad zijn... en in de binnenstad, dan zeggen we doen eerst even een rondje langs de achterkant van de winkels... en dan doen we de voorkant. Die achterkant, jongen, dat spreekt mij gewoon aan in het leven. Toch een tik, hè? Ja, jongen, ja. Toch een tik. Meer dan, hoor. Ja. Meer dan. Kijk een beetje normaal naar de wereld zien, meestal. Ik doe mijn uiterste best. Ik kan me wel voorstellen dat er binnen peer van die beroepen. Ja. Hoe dat klinkt, prostitutie bijvoorbeeld. Ja. Rechercheurs. Ja. We hinten alleen maar die zorgen de orenkant. Ja, ik denk dat het toch moeite heeft om een soort beetje positief mensbeeld er nog op naar te horen. Of Jawel, niet? maar ik heb maar 1 opleiding gehad in mijn leven. Hè, en daar ben ik heel blij mee. Ik heb alleen maar de MUVO afgemaakt. De MUVO? Ja, de MUVO. Dan vragen mensen, wat is de MUVO? En gezegd, dat is de opleiding en die staat voor met uitstel van oordeel. Dus ik doe mijn uiterste best steeds heel bewust om te denken... nee Henk, nog geen oordeel vormen, even uitstellen. Eventjes onderzoeken als het zo is als jij het denkt. Dus daar ben ik wel heel bewust mee bezig. Maar het sluipt er wel in natuurlijk. Hè? Het sluipt er wel in. We zijn al je mees, toch? Ja, natuurlijk. Ja. Kijk, ik heb... Aleida zegt wel, goh, dat jij het al ziet. Dus ik ben wel getraind dat ik afwijkende situaties zie. Dan denk ik, wat gebeurt daar? Ik ben getraind, ik word er wel eens moe van... dat ik onmiddellijk een kenteken spot. En ik heb er ook al ezelsbruggetjes voor om die te onthouden. Dus dat gebeurt allemaal. Oh, wat klinkt me dat vermoeiend. Ah, nee, jongen, dat is mooi. Toen mag je gewoon voor onbelden. Als een senior verslag of regisseur. Dat is ook nog geen, ja, mooi verhaal. Goed, mooi is de best. En we gaan weer muziek draaien. In dit geval Eric Clapton. En het nummer Wonderful Tonight. Dat is een ode aan mijn vrouw. Dit nummer. Dit is gewoon de liefde. Dit is de liefde. Go to a party and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me, and then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. De liefde. In ieder geval vertolkt toch Eric Clapton in Wonderful Tonight. Nevens mijn gast van Joert, Henk Dillerop. Die krijgt dus een soort orengasten. Zat 3 uur vullen kind, dus we maar toch een beetje selectief wijzen in welke verhaal we naar voren halen. In ieder geval een verhaal dat bij die constant de laatste jaren weer naar voren komt is Theater de Bres. Daar is helemaal mij vergroeid, heb ik het idee. Ja.
Even los van het dichtje en natuurlijk die achtergrond als regisseur en als gevangenisdirecteur. Zo'n theaterke, wat is dat? Is dat voor die magie? Dat is inderdaad wel magie, maar vooral ook magie geworden. Hè? Want als toen daar wat op op social media, dat spreekt zoveel en belutsen niet uit. Dat is één bonk energie als ik weer over die drempel stap. Kijk, het is begonnen dat Jacob Vierkant, de beheerder, directeur in dienst van de stichting, want het is een stichting waar ik bestuursvoorzitter van mag zijn. Die kende mijn vrouw uit het verleden. En wij ontmoetten elkaar een keer. En toen zou Jaap Braaksma, die er lang in zat, die was een beetje aan het afbouwen. En toen zei Jacob tegen Aleida van, is dat niet iets voor Henk en zo allemaal? En dacht ik, ja. Maar wij woonden er natuurlijk wel heel dichtbij aan de Westerkade. Dus het was een beetje theater in onze achtertuin, om het zo maar te noemen. Nou ja, bijna letterlijk, ja. En dat ben ik gaan doen. En ik zeg niet dat ik een theatermens was. Ik ben het wel een beetje geworden. Maar ik was natuurlijk al wel een beetje een bestuurder. Hè? Ik zat al in wat stichtingen en in raad van toezicht. Ja, als op die LinkedIn-pagina's, Jos. Daar zijn ook wat dingetjes natuurlijk die even tussendoor, hoeveel bestuurend is nog? Nou, kijk, ik mocht er altijd in 5 tegelijk zitten. En nu nog in 3. 3, geloof ik. Oké. Of 4. Nou, dat weet ik niet. Maar want in Lekkum zit alweer in de bestuur? Nou, in de stichting Dwarpsvuun Snakkebuur. Niet Snakkebuur, Snakkebuur, inderdaad. Excuus. Ik doe de Bres doe ik natuurlijk nog steeds. Kom ik op 2. En ik doe Teatro Magico van Ritsko van Vliet en Theo van der Geest. Hè. De theaterproducties, Slappe Douwen en zo allemaal. Doe ook vanuit de stichting waar ik voorzitter van ben. Museumhavens is er nog? Nee, niet meer. Daar ben ik mee gestopt. En ik zat Stichting Kunstpromotie, heb ik jaren gedaan. Daar ben ik ook mee gestopt. En ik zat in een raad van toezicht, daar ben ik mee gestopt. Dus ik ben een beetje aan het afbouwen. Zo. Op die manier. Af en toe komt er wat nieuws bij. Maar dat Bres en waarom? Dat is theater en theater is magie voor jou. Dat vind ik zo mooi. Maar ook die kleinschaligheid daar en wat daar kan. Het wordt bestierd door 25 vrijwilligers. Ik ben reuze, maar ook reuze trots dat we geen structurele subsidie krijgen. En we doen het gewoon heel erg goed. We doen goede nieuwe investeringen. We hebben 100 nieuwe stoelen. We hebben goede verlichting. We kopen er weer 5 lampen bij, geloof ik, bij. Zodat we het achterlicht nog mooi kunnen doen. We huren het pand van een woningbouwvereniging. En daar hebben we ook goede contacten mee. Dus we hebben co-financiering gedaan voor een nieuwe keuken. Er is een nieuwe toiletblok. En de programmering is gewoon heel erg leuk en zo. En heel afwisselend. Dus ik krijg daar wel heel veel energie van. En ik bemoei mij vooral tegenwoordig de laatste tijd wat meer ook tegen de programmering aankijken van regionaal talent. Dat is een van onze doelstellingen om die daar te krijgen. En zelf bedenk ik af en toe concepten, zoals Bresk, dat was 5 dagen klassiek. We hebben Bres Time hebben we nu. We hebben jazz uit de Bres gehad, 5 dagen jazz. En dan niet alleen maar muziek. Maar klassiek bijvoorbeeld ook een workshop. Klassieke fotografie met je smartphone. Hartstikke leuk, niemand bedenkt het. Maar dat is er dan wel. Ik heb er vaak altijd dansen bij tegenwoordig. Filmbeelden erbij. Dus ik vind het fascinerend om te doen. Vind ik zo leuk allemaal. Dat is een heerlijk leven. En dan vraag ik altijd, als ik dan zo'n opening doe. Dan vraag ik aan het publiek, wie is hier voor de eerste keer? Dan zijn er altijd mensen, ja, ik ben voor de eerste keer in de Bres. En dan doe ik altijd de magische voorspelling. Maar niet voor de laatste keer. Nou, en die mensen blijven ook terugkomen. Het wordt steeds drukker. Ja. Maar wat heeft toen een heerlijk leven? Ik heb helemaal niets. Ik zeg wel eens. Ik zit eigenlijk wel in de beste fase van mijn leven momenteel. Dat is echt waar hoor. Het is een cadeau elke dag. Dus klop af, niet ziek worden, geen andere dingen. Want het kan zomaar gebeuren. Ja, geen vervelende pijntjes. Dat weten we ook. En geen vervelende pijntjes. Dus, maar in zijn algemeenheid, het is gewoon geweldig. Het gaat met de kinderen goed, het gaat met de kleinkinderen goed. Het wonen is fantastisch, dus niks aan de hand wat dat betreft. Nou, dan draaien we... Nee, echt waar hoor. Ja. Dan draaien we nog in je plaat. En meidje we absoluut nog eens een deel 2, want de Molensdij is nooit uit verteld. We hebben nog maar kijken hoe het tipt. Ja. Maar we zetten uiteindelijk met de Apple Lockers Flophouse, de Harry Muskee en de club natuurlijk. En we eindigen met Boudewijn de Groot. Ja. Dat is ook wel mooi. Ja, omdat ik, vooral dit nummer natuurlijk, dat vinden heel veel mensen in Nederland mooi hoor. Avond. Ik ben daar niet uniek in, maar het is zo'n mooie poëtische tekst ook en zo allemaal. Het is, en melodisch vind ik het mooi. Dus heerlijk om ook gewoon een Nederlandstalig nummer erbij te hebben. Dus Boudewijn de Groot inderdaad met Avond. Dankjewel. Ja, graag gedaan. En jij dank voor je uitnodiging. De geur van brood en honing, de glans van het gouden zonlicht in jouw haar. En de dingen in de kamer
rusten. Vanavond gaan we slapen en morgen zien we wel. Maar de dingen in de kamer zouden levenloze dingen zijn. Zonder jou. En je kunt niet zeker weten